vijf jaar geleden dat het echt noodzakelijk was om een orgaan te hebben dat coördinator was van alles wat rond fietsen en fietsinvesteringen beweegt. Ik denk dat het fietsbureau er heel goed in geslaagd is om zich echt als kenniscentrum te gaan positioneren en om ook die vele wegbeheerders die steden en gemeenten zijn, om die echt met hele hands-on tools, met heel mooie publicaties die praktisch, die toepasbaar zijn, om die gewoon ook aan te bieden, waardoor dat het fietsbeleid in Vlaanderen gewoon een paar stappen vooruit heeft kunnen zetten. We hebben allemaal dikke boeken over de fiets van de meekamer. Maar een instelling zoals het fietsberaad, denk ik dat daar zeker een belangrijke bijdrage toe levert. Het fietsberaad bekijkt het niet alleen strikt vanuit het oogpunt van de fietser of van de fiets zelf, maar kijkt iets ruimer en fungeert ook als aanspreekpunt voor scholen, voor ambtenaren, voor de mobiliteitsschepenen, en dat is een goede taak. Ik denk dat je misschien wel kunt zeggen dat met de aanname van de resolutie in het Vlaams parlement en de oprichting van Fietsberaad vijf jaar terug, het fietsbeleid in Vlaanderen volwassen geworden is. Hè. En ik denk dat in de voorbije vijf jaar initiatieven van Fietsberaad, zoals bijvoorbeeld de Fietstelweek, heel veel lokale bestuurders echt wel tot het inzicht gebracht hebben dat fietsbeleid een volwaardig en heel belangrijk onderdeel is van het mobiliteitsbeleid. De meerwaarde van Fietsberaad zie ik vooral dat ze de verschillende niveaus hebben samengebracht. En als het dan vooral gaat over knelpunten die moeten nagepakt worden of nadenken over hoe kunnen we de fietser prioriteit geven op fietsnelwegen, ook als er kruisingen zijn met gewestwegen. Ja, alleen de provincie heeft daar één mening over, de gemeente heeft daar een andere mening over en de Vlaamse overheid heeft daar nog een mening over. En gewoon het feit van die samen te brengen, ja, maakt dat we een formulering vinden die we toch kunnen gaan implementeren over heel Vlaanderen. Ik ben schepen in een kleine gemeente aan de rand van Leuven en ik vind dat heel belangrijk dat steden en gemeenten samen zitten om eigenlijk hun ervaringen uit te wisselen. Maar ook om samen drukking uit te oefenen, bijvoorbeeld op het Vlaamse beleid, om bepaalde dingen ten gunste te veranderen. Want men heeft niet altijd door dat niet alles kopieerbaar is, bijvoorbeeld. En dat ja, lokale situaties lokale oplossingen vragen. Heel concreet denk ik dat de meerwaarde zit in onze samenwerking, waarbij dat we ambities kunnen koppelen van wat zij eigenlijk, of wat de twee mensen van Fietsberaad met hun heel kleine ploeg kunnen realiseren aan bewustwording bij eigenlijk een hele grote groep van gemeenten en steden en een link via VVSG die zij ook hebben met die steden waar het lokaal zal moeten gebeuren. En vanuit Team Vlaams Bouwmeester bieden wij eigenlijk ook ondersteuning aan lokale besturen, aan steden en gemeenten. En ik denk dat vooral daar de interessante kruisbestuiving ligt. Ik droom er echt van, en dat meen ik, dat we ooit een verkeersbericht krijgen dat er file is op een of andere fietssnelweg. Nou, ik hoop dat dat standaard wordt. Het kan wat fietsinfrastructuur betreft echt nog beter, maar er wordt ook ontzettend veel geïnvesteerd. En ik wens het Fietsberaad eigenlijk een toekomst toe waarin fietsen ook bij heel veel gezinnen nummer 1 wordt als het gaat over verplaatsing. Wij vinden de doodnormaalste zaak van de wereld om de zondag met de maten te gaan fietsen. 100 kilometer geen probleem, maar maandagochtend toch liever voor die 20 kilometer naar het werk toch liever met de wagen in de file gaan staan. Dus dat hoop ik dat we kunnen doorbreken in de toekomst, dat we van een fietsland in het weekend ook een fietsland worden in de week.